Dankjewel Hans. Namens de VVD zullen wij ook onze kandidaten presenteren. Ik zou in ieder geval vast even willen vragen om te gaan staan. Met trots presenteert de VVD Hans Buitelaar. Voor velen van u een relatief nieuw gezicht, voor mij als VVD'er niet. Want Hans is de afgelopen 6 jaar de voorzitter geweest van onze afdeling. Maar nog belangrijker is, Hans heeft een ruime ervaring in het bedrijfsleven. Daarmee haalt de VVD echt ook een bedrijfsman in het college. Daar zijn we erg verheugd mee. Hij heeft afgelopen jaren als directeur van een ICT-bedrijf gefunctioneerd. Daarvoor onder andere werkzaam geweest als manager in een groot ziekenhuis in Nieuwegein. En daarvoor weer in een kenniscentrum voor overheid en bestuur. Als ik goed heb. Hans is getrouwd, 47 jaar. Heeft 2 kinderen, woonachtig in Vathorst. En ik wou het hier even graag weer laten, want anders heeft hij zometeen zelf niks meer te vertellen. Hij kan zich het beste zelf van verder introduceren. Hans, heel veel succes en wij hebben nog een paar. Ja, dankjewel. Ik schrijf er af en toe nog bij, want ik was niet van plan om het zo lang te maken, maar ik had toch. Ik weet het ook niet, of dit. Ik heb oud korten. 44 jaar, dat weet ik wel. Sinds 44 jaar. En ze is net een maand in China geweest. Dat is wel fijn als je aan het onderhandelen bent. En je moet af en toe naar China twitteren en LinkedIn en mailen en Adobe en Acrobat Reader. Allemaal lezen ze niet daar of de programma's zijn niet beschikbaar. Maar toch op de achtergrond nadrukkelijk aanwezig. Manager sales bij een nationaal, maar ook een internationaal bedrijf. En ze zullen haar moeten missen. En ze missen haar ook, want ze heeft al de nodige mailtjes binnengekregen en de nodige twitters binnengekregen, heb ik net al vernomen. Ik ken haar als een zeer gedegen politica, waar ik 4 jaar intensief mee heb samengewerkt en die mij ook een beetje heeft opgeleid. Ik ken haar als een powervrouw, als iemand die heel intensief en heel energiek is. Ik ken haar ook als iemand met een hart, maar zeker ook met een hoofd voor deze stad. En ik denk dat het een aanwinst is voor dit stadsbestuur. Dat is even een korte introductie over Mirjam Barendrecht. Wat ze altijd zegt is, ik doe een heleboel en dat doe ik ook voor de stad. Maar wat ik u toe wil uitdagen is, volgt u haar en volgt u haar ook kritisch, want ze doet wat met wat u vindt. Dank u wel. Dan wil ik nu het woord geven aan Iska. Dankjewel, Pim. Het gaat goed. En ik ben natuurlijk heel blij met een vrouw als wethouder, dat begrijp je, Mirjam. Ik ga zelf iemand anders introduceren. Hij is jong, hij is enthousiast, sociaal, leergierig. En slim. Iedereen weet wel waar het over wie het gaat. Hij heeft zich de laatste 8 maanden bewezen als wethouder. Sinds 2006 in de fractie en een bekend gezicht van GroenLinks. U heeft hem de laatste jaren overal ook kunnen zien en ontmoeten. Actief op zijn fiets in de wijk en in het gemeentehuis. Zijn eigenlijke ambitie voor iedereen die Twitter volgt, is volgens mij burgemeester van Schothorst geworden. Maar voorlopig doet hij het als onze kandidaat, wethouder, op het gebied van duurzaamheid, sociale zekerheid en integratie en Amersfoort 2.0. Ik stel me tot onze kei voor, Sebastiaan van het Erven. Ja, Hiske, toen jij dat begon te vertellen, dacht ik even dat je het over onze wethouder had. Tenminste, tot aan het fietsen. Hij is onze wethouder nog minder. Onze kandidaat wethouder is Gert Boeven, dames en heren. Want behalve jong, enthousiast en gedreven is Gert ook al een tijdje wethouder. Iets meer dan 1,5 jaar nu en wij zijn als CDA-fractie echt heel tevreden over de manier waarop hij dat gedaan heeft. En wij niet alleen, we merken ook in de stad dat daar veel waardering voor is. En daar zijn we erg blij mee. Hij is open en toegankelijk. Hij is inderdaad enthousiast en hij is met volle vaart de afgelopen 1,5 jaar bezig geweest. Ik noemde net al die nieuwe visie op welzijn, waar we erg trots op zijn als CDA. Hij heeft aangegeven dat hij een flinke, een leuke uitdaging vindt voor de komende tijd. Ook de portefeuille past goed bij hem en goed bij het CDA. En daarom zijn wij heel blij
En gelukkig dat Gert deze uitdaging wil aangaan weer voor de komende 4 jaar. En we zien dat heel erg zitten. Dus bedankt Gert dat je dat wil doen. Dat is het nieuwe college en dat is het collegeakkoord. Op 11 mei vergadert de gemeenteraad van Amersfoort over het coalitieakkoord. En staat de beëdiging en installatie van de wethouders op de agenda. Het akkoord, u kunt hem zo meteen krijgen. Mocht u hem niet kunnen meekrijgen omdat hij op is, dan staat hij sowieso vanaf nu ook op www.amersfoort.nl. Er zijn vast mensen die zo dadelijk een foto willen maken, met name de pers, van het beoogde nieuwe college. Dat kan. De 5 wethouders en de burgemeester gaan om ongeveer 5 uur, op vele verzoek, even bij elkaar staan buiten. Tot die tijd kunt u doorpraten met de onderhandelaars, met de beoogde wethouders, hier in het café. U kunt ook vooral een drankje nemen. Maar dit is de presentatie aan de stad, inclusief de presentatie aan de pers. Een goede gelegenheid bij persconferenties is natuurlijk om de media de gelegenheid te geven om vragen te stellen. Ik zei het al, het kan zo meteen. Maar mocht iemand zeggen, ik heb de behoefte om nu een vraag voor te leggen aan de onderhandelaars van de 5 partijen, dan bied ik daarvoor graag de gelegenheid. Ik ben Gert Boef, ik was wethouder en blijf wethouder. Ik vermeer en wonen, zorg en welzijn en ik mag me ook bezighouden met de Amersfoort Vernieuwdwijk en met Vathorst. Ik vind het leuk dat ik het mag continueren. Maar goed, dat blijkt pas op 11 mei als de raad ons gaat benoemen, of niet. Wat wordt uw persoonlijke motto de komende 4 jaar? Nou, ik hou me altijd vast aan het motto van Jan de Koning. Als het niet kan zoals het moet, dan moeten we zoals het kan. Dat lijkt me een hele goeie. Ik krijg de portefeuilles duurzaamheid, sociale zaken en integratie en Amersfoort 2.0. Amersfoort 2.0 gaat eigenlijk in op die ontwikkeling die er nu is op internet, namelijk dat steeds meer mensen steeds makkelijker kunnen meedenken en meepraten en meebeslissen. En dat willen wij in Amersfoort ook. Mijn persoonlijke motto, daar overval je mee, verbonden, slagvaardig en duurzaam. Nou, mijn naam is Mirjam Barendrecht en ik woon in Kattenbroek. En ik woon al bijna 20 jaar in Amersfoort. En ik ga me als wethouder in het nieuwe college bezighouden met ruimtelijke ontwikkeling. Zoals projecten als de Wagenwerkplaats, maar ook het Beekdal. En met het stadshart en cultuur in de stad. Het Beekdal gaan we groen houden, ja. Gaan we groen maken. Daar moet u nog erg voor sparen. Daar gaan we inderdaad voor sparen. Daar gaan we geld voor vrijmaken in de begroting. Zo hebben we dat afgesproken. Mijn persoonlijke motto voor 4 jaar, dat zijn er 2. Dat is, de ene is, je kunt alles, tot het tegendeel bewezen is, gewoon doen. En de andere is, vergeet niet te genieten. We gaan vooral genieten, maar u ook ernstig in de gaten houden. Ik zou het zeker doen. Van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Het is een gekkenhuis. Ja. Ik ben Hans Buitelaar. Ik ga financiën doen en mobiliteit. Financieel gedegen met heldere keuzes. Ik ben heel blij. En niet in de laatste plaats omdat het morgen ook Koninginnedag is. Ik kom, zoals u misschien weet, uit het bedrijfsleven. Daar ben je gewend om heldere keuzes te maken en ook moeilijke keuzes. En ja, als dat moet, dan moet dat. Met argumenten omkleed en dan ja, en weer door. Ik ben Bent Soenika. Ik ben beoogd wethouder van jeugd, onderwijs en sport. En wijken en stedelijk beheer. En wat ga ik doen? Ik ga natuurlijk veel accenten leggen voor het onderwijs. Met name het beroepsonderwijs. Dat hebben we ook in de programma's opgenomen, ook in het coalitieakkoord. Ik vind het heel belangrijk dat er een goede doorlopende lijn komt van VMBO naar MBO en HBO. We gaan ervoor zorgen dat er verbinding wordt gelegd tussen onderwijs en bedrijfsleven, economie, stageplekken. We weten dat zo'n 80% van de leerlingen uit de beroepskolom, beroepsonderwijs, in de regio blijven werken. Het is heel belangrijk om daarin te investeren. Onderwijs is uw ding? Onderwijs is mijn ding. Ik heb daar inmiddels 39 jaar ervaring in, dus ik weet daar wel iets van. Ik ga verder uiteraard ook met de jeugd aan de slag. Amersfoort is de stad op Almere na met relatief de meeste jongeren in de stad. Dat betekent dat daar flink in geïnvesteerd moet worden. Niet alleen in geld, maar ook in aandacht en zeker in de wijken, wat ook tot mijn portefeuille behoort. Zullen we dus heel veel in gesprek gaan met jongeren en met de omgeving om te kijken hoe we dat allemaal kunnen managen voor de verandering. Zeker. Meneer Stoelinga, ik wens u een geweldig wethouderschap. Niet alleen voor u, maar ook vooral voor de stad. Ja, dat denk ik ook. En van harte gefeliciteerd. Dank u wel.